Maar de aanroende dagen ruimwetterhand. En in Nijlemmer voel in 4 dagen tijd 26 mm. Maar dat kan de natuur wel hebben. En het wachten is op die natuur, dat die uitbot. Ik hoor het hier bij mij in het eeg. En hoe het juwet sprutsen, de zinnenkamer bij mij even flink terug hinnen hier in Haas. En dan is het gelijk warm. Nou ja, veel te kracht van de zinnen, moet ik dan zeggen. En hoe het veelt, wordt het staan gewoon griener en griener. En dat zal ook een beetje heel en dol zijn wezen, want dat wordt een groeizame weekend. Wel, joen en vannacht. Het berint de lucht en dat betekent dat we vooral later joen en vannacht ruim of lichte ruim krijgen bij een temperatuur om bij de zon of de 8 graden heen. En de wind, nou die zal dan matig en vrij krachtig worden. In het watergebied misschien later wel krachtig uit zuidelijke richting waai. Morgen er is eerst nog bewolking, misschien wel een beetje ruim. Ik ga het net intekenen. Maar in de middag komt de zon er terug en dan wordt het warm. Zandje nog 20 graden en 20 graden is gewoon een simmertemperatuur. Ja, de wind die is stevig genoeg, matig en krachtig, komt uit het zuiden waai. Een waarschuwing van de watersport, niet alleen nog voor de wind, maar ook voor het koude wetter, want het wetter is koud, hou er rekening mee. En dan, manje, tiesje, waasje, het vooruitzicht. Betidend zinnen, ik wil bewolking en een temperatuur om het bij de 15 of de 16 graden heen. En dat is te warm voor deze tijd van het jaar. Ja, en hoe het verder aanrent komende weken, nou, we moeten manje, maar weer even in het maait iets zwaars in.